Hallo, we zijn bij het tweede gedeelte, bij iedereen kan haken. Ik heb de Iris-steek uitgelegd in het eerste gedeelte. We gaan nu beginnen eigenlijk met waar we de beginrand komt met de Iris-steek. Eerst krijg je een ring van 35 steken. Hij moet deelbaar zijn door 4 plus 1. Wij gaan gewoon beginnen en dan kijken we lekker met me mee. En daarna beginnen we met stokjes en een losse ertussen. Waar de Iris-steek bovenop komt. Nou, we gaan beginnen met haaknaald nummer 4. En een bolletje wol. Gewoon een lusje. En we beginnen met 35 steken. Ik heb eerst de omvang van mijn pols gemeten en dan kan je ongeveer wel uitrekenen hoeveel steken je nodig hebt. Dan sluiten we de lus met een vaste. Hop. Een beetje als de camera erbij staat, dan één losse erbij. En we sluiten de ring. Pakken we twee lossen. En we gaan nu verder haken. En dat is in het begin altijd een beetje lastig. Met halve stokjes. Omslaan, insteken, doorhalen. En die andere twee lusjes omslaan, insteken. En doorhalen. De eerste toer is altijd een beetje lastig omdat je weinig grip hebt op de lossen. Saai zo, maar als je eenmaal de eerste ronde gedaan hebt, dan kan je daarna best opschieten. En dan heb je zo een handwarme gemaakt. Omdat we eerst de Iris-steek al uitgelegd hebben, wil ik nu even zeggen van hoe begin je met die Iris-steek. En kan je het ook toepassen op een truitje. Dan ken je wel de steek, maar dan weet je een beetje hoe je het moet beginnen. Maar goed, we zullen eerst even deze toer afmaken. En als je het een beetje kan volgen, dan kan je op elk truitje of ieder ding wat je maakt de Iris-steek toepassen.
beetje. We zijn er bijna. Kijk. En we moeten er nog één. Dat is een beetje lastig. Ik werk er altijd een beetje met het puntje van mijn haaknaald in. En dan sluiten we deze ring weer op het eerste halve stokje. En dan een beetje voelen waar die zit. En opnieuw. Op het eerste halve stokje omhalen. En de ring is gesloten. Het is altijd een beetje een lastig stukje. Maar we komen er wel. Dan drie lossen. Eén stokje. Eén lossen. Dan sla je één half stokje over. En dan haak je weer drie stokjes. Je ziet dat dit al makkelijker gaat. Eén losse, dan haal je één losse over, of één stokje sla je over. En dan ga je weer drie stokjes maken. En dan losse. En weer drie stokjes. En je zal dadelijk zien dat je in die ruimte die je over hebt, dus zeg maar die ruimte die je hier tussen die drie stokjes over hebt, dat je daar de irensteek in gaat maken. Dus weer een losse, één overslaan, drie stokjes. 1, 2, 3. Één losse. En weer drie stokjes. En weer één losse. En we zijn er weer bijna. Drie. Één losse. Eentje overslaan. En drie stokjes. En weer één losse. Slaan we er weer één over. En dan sluiten we de toer op de bovenste stokje van de tweede toer. Dan is de toer weer gesloten en dan zie je drie stokjes hier ook. Je begint de volgende toer met de irensteek. Dan begin je met drie lossen. En je begint wat je net hebt geleerd met die irensteek. Omslaan in die opening. Ga je twee stokjes maken. Eén losse. Dan weer twee stokjes in dezelfde opening. De volgende irensteek is weer omslaan in die opening na de drie stokjes. Twee stokjes. Eén losse en weer twee stokjes. Dus als je stokjes kan maken, kan je de irensteek maken. En deze toer die maak je dan af. En die sluit je weer hier op het einde, op het bovenste stokje. Dit is het begin van de irensteek. Dankjewel.